Helemaal breed gegeven die paas van Milby op Olsen. Dit loopt goed. Gasselin op Olsen. Voorzet ook goed trouwens. Huygens daar. Olsen weer met een kopbal. Is toch opmerkelijk zo'n kleine man. Gasselin. Ophof met rechts. En 1-0 voor Ajax. Zo simpel ligt dat. Enzo moest gestrekt naar de hoek. Die bal was goed gegeven. Edo Ophof scoort hier 1-0 voor Ajax. Gasselin. Op Olsen. Geen buitenspel natuurlijk van Bas de Hoog. Rijkaard en 2-0. Dat moest ervan komen. Zoveel mensen van Ajax die zomaar in konden schieten. De dekking was weg achterin bij Haarlem. Prima aanval via Gasselin. Na die corner van Olsen. Hij bediende Olsen opnieuw. En toen was het Rijkaard die scoorde. 2-0 dus voor Ajax. Haarlem. Typisch Ajax-tikjes. Het zekere spel. Het weet ook dat het goed gaat. Rijkaard dan. Centrum. Koeman. En 3-0. Ongelukkig moment van Stanley Menzo. Hij zat met zijn hand bij de bal. Die schuiven van Ronald Koeman. Gladveld, dat kan je wel eens hebben. En zo is het. 3-0 voor Ajax. 0-3 via Ronald Koeman. Rijkaard. Verkijkt zich daar Frank Rijkaard. En daar is ineens Joop Bukkeling. Wint hier een van zijn weinige gevechten, zijn vele gevechten moet ik trouwens zeggen, met Rijkaard. Ditmaal wint hij, zoals hij er vele verloren heeft vanavond, maakt hij 3-1. Daar komt een vrije trap aan van Ajax. Molenaar, korte polsen. Verschoor haalt weg hier. Balm. Van Leen. Diep langs die Looi, daar is Olsen. Bedient hier heel goed Gerald Vanenburg. En die mist. Mevrouw Winzo, na afloop van de wedstrijd melden bij de spelershome. Van der Waard, Nijholt. Oh, wat doet Haarlem kort. Luc Nijholt, Verschoor. Moet ook weer. John Verschoor dan. Nu dan. 3-2. Goeiedag, en nou wordt het nog spannend ook. 38e minuut, tweede helft. Prima doelpunt trouwens van John Verschoor. Dit is in de 38e minuut John Verschoor. Gemakzucht maakte zich meester van het elftal van Ajax. En ineens twee tegendoelpunten. En dan wordt het toch nog gezellig, zou chef van Oekel zeggen. John van Schip. Die actie is goed. Voorzet van Schip. Wie is daarbij? Van Basten misschien. Keurig gevangen Menzo. En ineens stemming. Balm. Van Leen. Van der Waard. Zomaar vrij. Bukkeling 3-3. Goeie genade. 39e minuut. Van Doorneveld het veld op. En ineens staat Haarlem naast Ajax. Onbegrijpelijk. Knappe actie trouwens van Joop Bukkeling. Ineens gleed hij daar langs Rijkaard. En het is 3-3. Ongelooflijk nogmaals. Olden die Krink. De Rode. En de Rode gaat scoren. Ron de Rode doet dat na bijna 4 minuten spelen. Na een fout in de verdediging bij Haarlem. En heel eenvoudig komt Telstar op een 1-0 voorsprong. Bal van achteruit, verkeerd beoordeeld. De Rode, intikken, keeper uit zijn goal. Voorsprong, Telstar. En heel goedkoop. Overtreding. Een vrije schop voor Corny. En dat gaat hier heel snel.
De stand is alweer gelijk. En ik dacht dat het Kees Baas was die scoorde. Die mee naar voren was gegaan. Kijk, daar is de kopbal. Die centrale verdediger is bijna niet meer bij te houden. Binnen een minuut is het 1-1 geworden. Van voor de winterstop, want toen draaide het team als een trein. En na de winterstop maar 1 overwinning en daarvoor 11, kun je nagaan. Oostrom, misschien nu iets leuks. Bal breed zou je zeggen. En er nu uithalen. Liefden. Nou! En die gaat er nog in ook. Liefden op slag van rust scoort voor Telstar. Volkomen tegen de verhouding in. Dat wel, maar ja, dat zal Telstar natuurlijk een zorg zijn. En men komt op een 2-1 voorsprong. Situatie. En dan wordt de doelman verrast. Marcel Oost, misschien werd die bal ook even aangeraakt. 2-1 voorsprong voor Telstar. Mooi Hilversum, heb je het hele verhaal er ook voor. Van Galen houdt zijn tegenstander vast. Nou, dit is catch as catch can en daar komen rode kaarten. Ja, natuurlijk. Daar komen rode kaarten. De Cruijff moet eruit. En Barry van Galen. Dat kan natuurlijk niet anders. Dat kan scheidsrechter Bakker niet over zijn kant laten gaan. Dom, dom, dom. Van Galen, heerlijke voetballer, heeft al 11 goals dit seizoen gescoord. Oh god, huilen. Ja. Moet eruit, kon ze niet bedwingen. En de Cruijff moet er natuurlijk ook uit. Of blijft hij erin? Nee toch? Van Galen moet eruit. En de Cruijff krijgt alleen maar een kaart. En dat begrijp ik niet. Situatie nogmaals. Ja, de eerste klap komt inderdaad van Galen. En het duur van de Cruijff. Van Galen er dus uit. En een hele moeilijke taak nu voor Haarlem. Bijna 40 minuten lang met 10 man spelen. Valt niet mee. Duel waar we naar kijken. Van Duivenvoorde. Voortstoppen met deze pas op Oostrom. En die bal gaat erin. Die bal gaat erin. Marcel Oost kwam uit zijn goal. Hinderde nog wel. Maar Oostrom scoort en brengt de stand op 3-1. Zwaar gehinderd scoort daar Oostrom en doet dat 12 minuten na rust. Jongens, ik ben al mijn beeld hier kwijt. Ik heb helemaal niks meer. Heb jij ze gewaarschuwd beneden? Is er een stem? Rommelig voetbal, kan hij anders zeggen. Telstar balbezit. Plug is goed gezien. Rechtop. Actie naar rechts inschieten. Daar komt hij niet aan toe. De Rode. Oostrom. Goal. 4-1 voorsprong Telstar. Bijna 30 minuten gespeeld in die tweede helft. Bal komt bij rechtop. Dan denk je een actie dreigen naar links en eruit halen naar rechts. Maar dan krijgt hij de ruimte niet voor. Dan komt daar de Rode. Komt die bal wat gelukkig terecht bij Oostrom. Maar die scoort wel beheerst en de keeper is te laat. Waar staan!
zijn een paar jongens bij Haarlem die een verschrikkelijk mooi schot in de benen hebben. Onder andere deze nummer 4, Stanley Brouwer. Nu raakt die bal er niet vol. Ilioen. Nou, Oostrom. Nu meteen naar links pasen. Ja, natuurlijk is goed gedaan. Oprecht op. Goed werk van Oostrom. Moeilijke hoek nu. Penalty. Ja. Overtreding van Brouwer. Op Erik rechtop. Hele duidelijke. En een kaart ook. In eerste instantie lukte het rechtop niet. En dan is daar die overtreding van Brouwer. De Rode. En dan kan de rechtop niet scoren. Heel knap werk van doelman Marcel Oost. De Meijer. Keur. Zo ben ik.